Dat was er altijd een geweldige discussie. Het 13e Jeu de Boule toernooi van KBO Venray ging van start met de onthulling van een schilderij. Het kunstwerk werd gerealiseerd onder leiding van Nelly Geurs samen met de Jeu de Boules van Venray. We hebben ook onlangs het 5-jarig bestaan van de Boule de Rome gevierd. Met de organisatie daarvan is het idee ontstaan om een kunstwerk te maken voor en door iedereen die hier actief zijn op de banen. En er is een kunstwerk uit ontstaan, zoals je hier ziet. En het was wel lastig om er een begin mee te maken, want hoe ze stelden dat voor, dat was even wel lastig. Maar er is in feite toen toch een basisfiguur op het doek ontstaan. En daarmee zien ze met de finale van de Harry Maassen wintercompetitie, kost iedereen door zijn steentje en bijdragen door zijn schildersactiviteiten te ontplooien, zeg maar. En dat is ook spontaan gebeurd. En hoe verder de dag vorderde, moet ik zeggen, zoveel meer inspiratie was er. Dat was heel leuk om te doen. Dus het is sowieso een heel kleurrijk geheel geworden. Alle elementen wat speulers erin gebracht hebben, zien in het stuk behouden. Zelfs de kleuren van de clubshirts zitten erin. Dus op zich is het een werk geworden van en voor ons allemaal. Het schilderij werd buiten onthuld, maar daar zal het echt niet blijven hangen. Nee, inderdaad niet, want dat zou jammer zijn. Hij komt vooraan, als je bij binnenkomst in de hal, links, voor de trap, komt hij te hangen op een ruime plek. Na het toernooi kunnen de Jeu de Boules het kunstwerk bewonderen aan het speelpark in Venray.